Zo, welkom op deze avond, de eerste na de zomer van het PVIP. Ik geloof dat we nog niet allemaal aanwezig zijn, maar met dit mooie weer denk ik dat er ook al een paar mensen hebben besloten om de barbecue dan toch maar voor te laten gaan bij nadere overweging, want het is wel echt de laatste warme dag van het jaar gelopen. We gaan het vanavond hebben over het moet wel werken. Oh ja, even wat huishoudelijke mededelingen vooraf, dan vergeet ik dat natuurlijk weer. De eerste is dat achter in de zaal Kelvin, onze collega van de activiteitencommissie, staat met een videoapparaat. Sinds twee of drie bijeenkomsten nemen wij de spreekbeurten, de sprekers en de dia's nemen wij op. En die zijn dan beschikbaar via een YouTube-kanaal, zodat zij die niet hier waren achteraf, of ze minstens kunnen zien waar ze bij hadden moeten zijn. Maar misschien ook nog iets opsteken van de opgenomen spreekbeurten. De sprekers die vragen wel of ze daar bezwaar tegen maken. Dat ik zelfs wil aanraden om ons achteraf te besluiten of dat wel of niet akkoord is dat die op YouTube gaan. De mensen die in de zaal zitten worden zoveel mogelijk buiten beeld gehouden. Dus dat zou goed moeten gaan. Ik ga het voor op een gegeven moment een telefoon uitzetten, dat was ik ook nog vergeten. Die zet hij aan het eind vooral weer aan. We hebben een schema dat houdt in twee sprekers voor de pauze. En één spreker na de pauze. 7:45, als alles volgens schema loopt, hebben wij die pauze. Maar voor de pauze hebben we Jan van Bommel spreken. En dat is een bepaald risico. Dus ik weet niet of we dat gaan halen. Hij heeft een lamp meegebracht. Wij leggen de lamp van Jan heel hoog. Hij moet het binnen 35 minuten doen. Wij gaan achteraf oordelen als hij dat gered heeft. Verder, denk om uw inschrijven, uitschrijven, dat zijn zo'n beetje de standaard dingen. Verder is het geloof ik niet zoveel te melden, dat zijn zo'n beetje de praktische zaken. Het onderwerp van de avond is, het moet wel werken. En zoals dat gesprek net ging, hoe kom ik nou van mooi beleid naar werkende beleid? Want we kunnen allemaal prachtige risicoanalyses opstellen. We kunnen allemaal prachtige beleidsdocumenten formuleren en dan hebben we zelfs soms een fantastische papieren auditresultaat. Ik moet dan altijd aan die auto denken, misschien is het een ontzettend afgezaagd voorbeeld, maar ik kan er een soort van niet omheen. Dat is een onderwerp wat we allemaal volgens mij in meer of mindere mate mee te maken hebben. In de aanloop van deze avond vanavond stond er eigenlijk op het programma om wetten en regels en nieuwe ontwikkelingen op dat vlak te bespreken. Maar zoals u net zag, hebben Mark en ik, Mark Hoevers hier op de eerste rij, een goed gesprek gehad in de aanloop van deze bijeenkomst. En uit dat goede gesprek kwam van, nou, we hebben toch onderhand wel genoeg regels en we hebben genoeg beleid, moesten we die onderhand eens meer goed laten werken. En dat komt natuurlijk uit mijn eigen ervaring, dat ik daar nogal moeite mee heb, om documenten te produceren, maar ondertussen zien dat je niet de werkelijkheid kunt realiseren die je zou willen. Die gaat zo een beetje zijn eigen gang. Ik heb namelijk regelmatig het gevoel dat in de jacht op het laten werken van de dingen ik in een soort moeras rondwaad. Dan kom ik weer bij een afdeling of bij een systeem of bij een eigenaar en dan heb ik weer een pad gemaakt aan een hoop instant. Daar kan ik veilig op lopen. Dan heb ik een goed gesprek gehad, net zoals dat andere gesprek daarnet. En dan zeggen, maak me een goede afspraak. En dan keer ik terug en dan zijn die hoopjes daar nog. En dan maak ik weer nieuwe paar en andere managers. En na een maand of drie kom ik bij hem terug. En dan is mijn hoopje is weg en mijn paadje is weg. En die manager die zegt, oh ja, ja, het is hartstikke druk geweest. En ja, ja, inderdaad, we gingen ook weer eens even kijken. Nou ja, toen, maar iedereen kent volgens mij dat gevoel wel. En daar word je af en toe helemaal gek van. En dat is het meest demotiverende van het soort vak wat we hebben. Terwijl het in theorie toch zo eenvoudig is. Want richt je organisatie in, en dat doen wij natuurlijk allemaal sinds professor Maas zo. Wij richten al die vlakjes in en we hebben dat allemaal perfect op orde. Maar helaas is de praktijk vaak anders. Dan begin ik weer bij die wetten en die regels, die Mark en ik dan aan de orde hadden bestellen vanavond, nog meer regeldruk. En die stop je dan in dat 9-vlaks model. Aan de kant van de bestuurder, hè, dat is tenminste de baas, die vertelt ons wat wij moeten doen. En die bestuurder die zal dan wel regelen dat dat allemaal tot op het bereik wat zij daar hebben, dat is ongeveer halverwege die organisatie, ergens in de buurt van dat moeras, dat daar allemaal vinkjes verschijnen. En iedereen zegt, ja, ja, geregeld, ja, perfect in orde, we zijn hartstikke in controle. Maar wat hij niet ziet, is dat daar een hek achter staat
En achter dat hek is het eigenlijk een groot vraagteken. Niet alleen een vraagteken omdat je niet weet wat zich daar afspeelt, maar ook omdat van de andere kant met een hele andere bril gekeken wordt naar de werkelijkheid. Daar worden de boeken van Cisco, VMware, Microsoft en ook eigen trial and error gebruikt. En men vindt dan, ja, ik doe toch ontzettend mijn best. Vaak is het nog erger. En is die slotgracht, die ruimte tussen die twee werkelijkheden, die ene die zegt, ja, maar ik doe mijn best, en die andere zegt, ja, maar je hebt het goed geregeld, die is nog veel breder. Dat is een groot gapend gat. Nou, dan kun je proberen dat te vullen, en ik doe dat dan met kleine stapjes. Ik heb later geprobeerd een enorm bouwwerk van regels in te richten. En dan blijf je maar duwen tegen die vinkjeskant van dat hek, en dan gebeurt er misschien wel wat. Maar als daar geen pad is naar de overkant, als daar geen structuur onder ligt die ontvankelijk is voor dat soort vragen, dan gebeurt er niks. En dan is de hele onderneming is een soort drijfzand. Dat is mijn persoonlijke ervaring, maar ik kon zich erin vinden bij wie er namelijk toes. En toen hebben we besloten, ja, dat moet anders. Die diagonale disconnect, hè, van ons, die, ja, wij zitten ver weg van de techniek, moet ik dan zeggen, nee, je moet dat merk firewall hebben, je moet die configuratie hebben. Is al een beetje aan de rand van mijn bereik, van mijn expertise. De beheerder die vindt op zijn beurt dat maar vaag wauwel in dat beleid. Ja, maar wat moet ik nou doen, zegt hij dan. Ja, dat wil je eigenlijk niet voorschrijven. Je wilt dat hij zelf gaat denken en dat toetst aan die wat op een ander niveau geformuleerde control objectives of maatregelen, hoe je ze ook verder maar wilt noemen. En daartussenin zit de manager en die moet kiezen tussen veel en snel en goed. En zoals wij allemaal weten, dat kun je niet alle drie tegelijk hebben. Dat kan niet. En dan verdwijnt veiligheid in de Bermuda Triangle als een verdwenen object. Want als je veel en snel en goed moet doen, heb je toch geen tijd meer voor kwaliteit. Dat kan niet. Veel, dat je gaat de manager opdrukken. Goed, dan even terug. Oh, sorry. Ik moet wel goed doen. Veel, dat regelt de manager wel, die heeft zijn drukmiddelen wel, die heeft zijn jaartargets en die heeft zijn beoordeling van de manager. De mensen, dat zijn aan de andere kant, dat zijn wij. En wij kunnen hem overwerken en wij kunnen nog harder werken en nog harder werken. Op een gegeven moment zeggen we, oh, stop. En wat sneuvelt er dan? Wat sneuvelt de kwaliteit? Het is niet anders. En dat verdwijnt dan in die Bermuda Triangle. Dus, dacht ik, je moet iets verzinnen. Ik moet iets verzinnen, anders word ik in mijn organisatie niet effectief. Nou, wat voor... We hebben ons toen afgevraagd, wat voor strategieën zijn dat nou die ons helpen om die brug te slaan? Om niet allemaal tegen die regels aan te zitten duwen en niet alleen maar die illusie van vinkjes in de lucht te houden en salaris te pusheren, maar eigenlijk het gevoel te hebben dat je niet effectief bent. Nou, er komen er drie vanavond voorbij. De eerste is architectuur. Dat wordt natuurlijk op heel veel verschillende manieren opgevat. Ik stel voor... Ene keer dan is het een heel hoog over prachtige raamwerk waar iedereen glazen van wordt en vervolgens doorgaat op zijn werk. Oh ja. En de andere is een techneut die het boek van Cisco erbij pakt en zegt nee, dat stekketje moet daar. Maar daartussenin zit nog een hele wereld. Nou, daar gaat Jan van Bommel het over hebben. Sorry, daar gaat Lex Borgen het over hebben. Bissel en Itel, dat zijn van die kisten met suggesties en gereedschap, maar die moet je dan nog wel praktisch kunnen inzetten, want ook die helpen je om de wereld te structureren en dan kun je misschien met kwaliteitsboodschappen aanvangen. Jan van Bon gaat het hebben over FSM en ISM als gestructureerde implementaties van Bissel en ITIL, waardoor je een kwaliteitsvraag kunt stellen, zoals de maatregelen uit een ISMS, zoals control objectives uit een ISMS, en dat je dan een verifieerbaar antwoord of een betrouwbaar antwoord terug te krijgen. En de derde is scenario's van bevzuiver van SNS. Daar is weer een heel ander pad bewandeld op het kant van de calamiteiten. Op hoog niveau is vastgesteld wat zijn nou de zes grote calamiteiten, de zes grote scenario's waar wij ons op willen voorbereiden. En die zijn door de organisatie ingestopt. En toen is gevraagd, en wat gaan jullie daar nou mee doen? Hoe wapen je daar nou tegen? Dus een soort van interactieve methode. Wij dachten dat we hiermee een interessant drietal als gereedschap aangereikt zullen vanavond aan jullie om je voordeel mee te doen. Ik vind het in ieder geval interessant zat.
Dus de drie sprekers verbinden met architectuurlex morgen als eerste spreker, structureren met FSM, Jan van Bol van Servidect en sturen met scenario's bij Van Zuilen. Pauze voor de vracht en dan hebben we om 9 uur nog even een kans om een discussie mee te maken.